Marcel? Ja, dat is van jou toch Marcel? Is hij nu bezig? Ja. Rood, ja. Positie niet van. Ja, is netjes. Overnemen, hè? Overnemen. Pak je adem. Ademen. Ja. Hij kan bij jou linksom, net daarop. Ja, daar hè. Kijk uit voor je benen. Ja. En controle. Dan ben ik 4 weken pizza en ijs. Ietsjes lager staan, niet duw naar beneden, ietsjes lager, ietsjes lager. Juist. Geen positie laten lopen, geen positie. Uitstappen, ja, uitstappen. Ja, lekker joh. En nu erlangs. Hand daar. Niet erop. Pak zijn bijna naar de zijde. Pak zijn bijna naar de zijde. Knie naar beneden. Dus zijn knie naar beneden. Op de langste. Ja. Beneden. Laat. Eerste positie. Eerste punt. Ja, je hebt nu die hand. Hou die positie. Duw die knie weg dan. Ja, je hebt hem nu. Je hebt de punt nog niet gekregen, hè? Dus pak eerst positie. Knie erop. Knie erop en die arm weg, die arm daar. Ja, daar. Ga voor de half, dat is ook prima. Ja, maar dit is weer de hand. Zijn we naar midden. Juist, wegduwen. Top erin zetten hier. Top erin zetten hier. Gooien, hand daar, blijf daar. Blijf overnemen. Inzet gooien. Blijf daar. Juist. Blijf daar. Hij kan onderdoor, hè? Juist, dat doet hij. Juist. Romein. Pin die been. Juist. Oké, genoeg gestaan nu. Je mag nu niet meer stappen.